Goeiemiddag. Hield iets meer Friezen lieten haar cremeren. Wie het zien Jelien nog net iets de helte. Nou kiest haast 2/3 voor een crematie. Sint-Wurg kiest zo'n 50% van de Friezen voor een crematie in steeds van een begrafenis. Die kost het landelijke gemiddelde. Kosten speel je vaak een rol omdat een crematie goedkoper is, maar dat is net alleen. Cremeren wordt gewoner. Meestal zie je het soms ook als een skinne oplossing. Je gaat toch te maken met graafonderhoud als je begroeven wordt. Daar zadel je de familie dan mee op, zeggen een protte. Dat vies je dan ik net zo. Ondernemer speel je erop in. Wiels in Snits het nieuwe crematorium haast klaar is, komt nummer 5 in Massum. Bij dit restaurant wordt ik een crematorium bouwd. Het scootje van Langwaar had skipper Ulpe Brandsma die jong. Ze vinden dat hij hem net onder afspraken houden had en de prestaties onder de maat bleunen. Brandsma denkt dat er heel oren zaken spelen. Hij is lulk. Ja, absoluut. Ja, leuk en leuk en teleurgesteld. Absoluut, ja. Ulpe Brandsma werd verleden maart ongesteld als skipper op uit de street van Langwaar. Nou, na 2 seizoen is er toch een aankomen moest zijn skipperscarrière op Langwaar. Juist jong kreeg hij het boordskip. De commissie zei dat Brandsma hem net onder afspraken houden had en dat dat de wichtigste reden is van het ontslag. Maar nevens Brandsma wie er hele oren redenen van zijn ontslag. Ja, klopt het dat. Als we door afspraken hebben en door kansen naar afrekening, dan denk ik van, van mij is dat helemaal net aan de orde. Ik weet van Gerhard dat hij in maart al uit Langwaar een sms'je aan had. Heel bevallend, ja, geen schipper meer, best ook beschikbaar. Dus ja, ik bedoel, dan kun je het door afrekening houden, afspraken, maar van mij gaat het dan helemaal aan het door. Het seizoen moest nog beginnen? Het seizoen moest nog beginnen en wees dan eerlijk. En steeds dan werd op stiert, ga je meer aan. Wetenschap Friesland verleeg het volle jeder als oors haar wetterpeil in de polders naar het winterpeil. Troch het wietewaar van de Aroene man is het voor boeren tegengedragen om haar gewaaks van het land te krijgen. Om haar in de meerte te komen, wordt nou het wetterpeil dat kind onpast. Het bijstellen van het simmerpeil naar het winterpeil gebeurt oorspas in oktober. Het aanbod van studentenwenning in Ljouwert is goed van kwaliteit in prijs in vergelijking met andere HBO- en universiteitssteden. In Ljouwert is een student gemiddeld minder dan €300 in een maand kwijt aan een kamer. In Amsterdam is dat zo'n €150 meer. Nevens Woon Friesland wen je er zo'n 6000 studenten in de Frieske Haatstad. Als er niet ondien wordt, verdwijnen ze voor de eeuwigheid. Daarom knapt het Frieske Geer 2 einekooien bij Ljouwert op. Het wetter zit vol bagger en alles dreigt dicht te groeien. Je hebt iets waar de einekooi in broekt om wilde ein te vangen voor de slacht. Die functie hebben ze nou net meer, maar toch wil het Frieske Geer ze bewaren. Inclusief het staan in de Apjellingsjocht. Dat jocht had onder oren bescherming via de flora- en faunawet in. Er moet dan wel aan 2 minimale eers kan voldienen worden. Er moet minimaal 1 vangpiep vangkleer wezen. En de plassen, de kooiplassen, moet een minimumdiepte hebben van 50 tot 20 centimeter in het midden van de plassen. Behoud is van belang vanwege de cultuurhistorische weerde en er komen bijzondere planten en paddenstoelen niet voor. 23 kajakkers binnen van de morgen in Friesland uit aanzet om de Alverstedentocht te varen. Het is een zwiere tocht die ze binnen 36 uur aanlezen moeten. De meeste deelnemers hebben de tocht al reserve vat en weten dus wat haar te wachten staat. Dat maakt het ook wel een beetje erg spannend, want ja, er komt een moment dat je wil stoppen en dat je moet eten. En dat moet je even doen. Wat heel erg helpt is een goede vaartechniek, dus dan kost het weinig kracht. Ja, en doorzettingsvermogen, een uithoudingsvermogen. Of misschien mentaal gewoon willen doorzetten. De verwachting is dat ze van Snits ontstaren in het Tjuster varen. De rapsen komen morgen om 1:03 middags weer aan in Friesland. Alle kajakkers moeten voor 9 uur jongens binnenwezen. En wat voor waar krijgen ze dan? Nou, het blijft lang noffelijk warm. De temperatuur zakt dan naar zo'n 15 graden bij een zwakke matige zuideeste wind. Morgen wordt ik een mooie naaisimmerdag met 24 of 24 graden en een protte zinnen. De wind komt uit het zuiden en is matig. En daarmee sluiten we dit kwatte nijsbulletin aan. Aanstom 6 uur ben we er weer. Graag ontdaan.